En mama eens even zien. Juster Jonne gaat al een mooie vlier erin lijn. De tentstil, hè? De datum en de naam, ceremonie, donsvlier. En hier is Beppe Klaasje er ook dwaan om een lekker sapje te maken voor alle vrijwilligers. Alle mensen die helpen. Goed, is dit hier het boord? Een hele goeie morgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is lekker waar. Dus ik ga weer kozen voor de kwart kleren. Kissen omslaan, je weet het nooit. Maar we doen gewoon weer een poging. Van Joet op de planning. Morgen hebben we hier een bruiloft in het theatertuin. En Joet zullen we alles daarvoor klaarzetten. Nou lijkt het morgen echt striem min waar te worden. Dus je moet aan eerst een keuze maken van hey, nou ja, we hadden een plan A is maar voor het mooi waar wordt. En een plan B voor het meer waar wordt. Dan moeten we dingen wat oors opbouwen, indelen. Want ja, dan moet meestal echt al je droegsteen kennen. Dus dat moeten we aan eerst besluiten van wat doen we nou, plan A of plan B. En dan geven wij een hele ploeg alles zo vier mogelijk tarien. En dan moeten we aan de allerlaatste puntjes op i. Maar je hoort de hele dag daar lekker met waanden. Dus ja, dat. Ik zou zeggen, vergeet net te abonneren en te liken. En ik neem je Joet bij mij. Nou, en zet je hem sugar. Ildo die fietst al mooi en die komt op. Hey moesje. Jullie werd ook al van alles gebracht. Ik heb de vraag waar je het theatertuin in zegste. Die brengt al je spul voor het feestje. Je moet nog even naar tante Ilse gaan hoesten. Maar nog even wat pakken. 1, 2, even weer op. Doe je zo snel, ik hoor er net in bijhouden, man. Master Jim, dat was een speer. Ik kan er hier bij bijhouden. Ik word volle sneller als mijn zietjeltjes. Ah, wel heel leuk. Wel een stukje vrijheid bij wat erbij komt. Dat is wel heel mooi. Grote meid. Zo, nou, zullen we eens even chillen? Wat ze... Ik heb daar net los. Nee, zit vrachtwijn, hè? Ik heb het los. Je mat hier wel los. Maar dan hindert niks. En mama eens even zien. Juster Jonne gaat al een mooie vlier erin lijn. De tentstil, hè? Ja. Dan gaat ze juster een mooie vlier erin lijn. En Paken gaat al die jachtjes die met erin justert. En daar lezen nog matten. Die komen een beetje aan de zijkant eromheen. Ja. Dus er is genoeg te doen. Maar die zit wel een beetje scheef. Ja. Want die zit er al een beetje uit. Ja, dat jet zat toch? Ja, want hij is heel druk. Ja. En daarom is hij een beetje de andere kant op. Andere kant op hier, hè? Ja. Goedemorgen. Nou, goeiemorgen. Ah, meid. Beetje smotsig. Ja, ik weer. Ja, maar goed dat er vlier erin laat pakken. Ja, mooi hè. Tja, hier alleen jachtjes. Ja, maar ik word gered geworden. Ik zeg, daar nog een stukje eruit. Ja, maar ik moet hem eromheen. Dat staat niet. Want ik wil niet in de zetten. Oh, er zit een piano ertussenin. Nou, Dat is vol mooi hè. ik vind het netjes steen. Ja, Ja. ja, dat bedoel ik. Heel mooi. En steentafels. Yes. Ah, ben je En dan matties? ook Berry en hout, anders ligt die nog los. En dan ook Berry en gaan we op. En dan ook nooit meer. Nou jongens, ondertussen ben we druk dwanen. Want daar wordt een hele matte achterspand. Beetje in de wind, in de Rijn. Beetje afschermen. Klasje is je druk dwanen maar alweer teksten. Wat gaan we alweer voor tekst en klas? De datum en de naam, ceremonie, donsvlier, fotoboot, kids area, huske. Haha. Heel belangrijk. Dit maar uit. Oh, geweldig. Yo. Blokje hout. Oh ja, dat is wel grappig. Iedereen, of alle gasten nemen een blokje hout mee. En dan zet ze of een tekst op of een naam. En dan kun je elke keer dat de bruid en de bruidegom een blokje hout in hun kachel. Kun je eerst even lezen wat erop staat. Wel een heel leuk idee. Rennie en Ilse ben je dwanen met de bloemen. Wauw. Het wordt heel fleurig. Samen alle kleuren wat beeldkoor. Heel mooi. En ik had te jaren, maar Joke had je alles boeten ophangen. Maak je maar eens even zien. Dit hebben we al hier bedijn hoor. Al je bloemkes en lampionsjes. Dus dat is echt wel heel sierlijk al. Dus ja, ik ben goed dwaander. Beppe Klaasje die is mij Sver en Ilse op een paard. Dus dat is wel lekker. Lukt het Ilse? Dat zit er jammer genoeg net op. Ilse Stroekelen, weer wel leuk geweest. Helaas, krijgt de led. En daarachter trouwens, net de vierde, is Jan nog dwaander. Er komt een soort van prieel. Die maakt het hier in groen. Dus dat is echt wel heel leuk. En je bin hebben we alles leeg. Mocht het al echt needwaar worden. We bent toch van plan B en dat het needwaar wordt. Kijk eens hier ook naar binnen. Hier is nog al je onklaaingsspul. Dit is slingerhijk van de week nog maken. Maar al je touwtjes erop. Dus daar gaan we ook al bedijnen hoor. En dan hingen we die in die grote stretchstand. Die komt daar te hingen. Dus ja. Nou ja, en dit kind er wel af. Het wie een blamage juster. In de 89ste minuut. Ben ze uitschakeld Nederland. Dus die zal ik al je lek prikken.
En dat keer wel voort. Helaas pindakaas. Doe ik eens wel even knippen. Is het ballonnetje stikken knippen? Nederlands elftal is gebeurd. Ze gaan net goed genoeg hun best doen. Ik hou de ballon bij. Zal ik eens hier een puntje knippen. Nee, wacht je. Hier. En ik ga er. Nog hier? Ja. Ja, zijn we hier? Laat nog hier zien. Ja. Komt je maar. Had men de oren ja, stikken. Ja, met mij door nog een stikken maken. Nee, Leggen. Wat was? Zo? Oh, op z'n flops. Nou, jouw men dus keren. Dan kun je ze al hier in de prullenbak. Weg ermee, heb ze oké. Oh, tja. Ja, ik heb in de prullenbak. Kom, zullen we die erin smeten? Smiet je maar in. En voort. Zo. Hier staan al je witte stoeltjes en nog grote tafels. Daar kunnen mensen nog mooi bij eten. Maar ik wil je nog wat doorstellen. Dat gaat even door. Hè? Maar Paken Heines die had het hier al even van die vers zetten. Nou kinderen aan een mooi plakje krijgen in het theater. Dus dat is wel heel erg leuk. Dan kunnen beestjes maar een hotel betreden. En hier hing je alle bloesjes die het personeel aankregen tijdens de bruiloft. Mooi zwart, al je struts. Er zit een naam in welke het van waar is. Dus dan is dat ik al heel mooi net. Ze was op een bruiloft wel heel graag alles. Dat het gewoon mooi chic. En toch wel net te chic. Dus we hebben mooi verzwart gekozen met het logo van het skoft. En dat logo stiert je boeten ek op het gebouw. Zie je maar misschien zitten. Dat stiert direct. Skoft. Zo heet het gebouw, het skoft. Pauze betekent dat. En hier is Beppe Klaasje er ook dwaan om een lekker sapje te maken voor alle vrijwilligers. Alle mensen die het helpen. En wat hast u bedaan? Ben Beppe aan het helpen? Nee? Was dat even vraag? Ja, je bent mij blut, hè? Boeten noen ben nu. Wat zegt u hier mooi? Bang wie voort, hè? Ja. Mooi plakje, zo schat. Maar ik moet even het krietboord krietsen. Was mij of was Jiblioen? Jiblioen? Kijk, kom ik zo bij, oké? En ondertussen de broodjes, smaat en soep. Dus ik kan nog correct even beginnen met het boord. Ilse hier een heel mooi idee. Wel wat priegelwerk. Ik ga wat lietse krietjes mee. Ja, dat is altijd mijn taakje wat het krietboord. Dus daar zal ik me even over bogen. Goed, is dit hier het boord? Dit is hem. Ja, die mag gaan. Nou, je stiert nog wat op van de vorige keer. Dat zit er eerst in al, Helly. En ik dat de soep en de broodjes klaar binnen. Dus dan kan het mooi een droegje aan hebben schreeuwen. Eerst maar in dit erop. En zo gaan we van het ene festiviteit naar de andere. Hè? Dat is altijd wel mooi. Van al die verschillende soorten dingen. Van boekpresentaties naar muziek, naar bruiloften. Dat is wel leuk. Zo, nou, ken die mooi droegje. Zal ik eerst even een hapje eten. Nou, er wie een tan nog een paar mensen op een paard. Dus nog net kleef wat eten alweer. Ik zei, dan doe ik nog even een handtas. Kijk het vast even wat verdelen. Ik zei hem even zien wat Ilse me stuurt had. Best wel een beetje ingewikkeld. Ik zal zien dat het me een beetje slacht in die richting. Dit wie het idee een beetje. Nou ja, maar ik heb zien dat slacht. En ik doe het natuurlijk in het Fries, hè. Helemaal in de gaten. Nou ja, en zou je merken, Ilse is echt van de bruiloftenregelen zo. Ik doe vaak de muziekachtige en de theaterachtige dingen. Maar bij de bruiloft dan had Ilse de touwtjes in handen. En dat vind ik echt wel lekker. Dan krijg ik gewoon opdrachten. Dat vind ik echt wel eens mooi. Dus nou de opdracht, krietboord meidje. Nou, het eerste stiert erop. En dat krijgt, dat geven we wel echt eten. Maar nou, dit is maar weer klaar. Welkom. Oeh, lekker jongens. En een broodje met cheese. Ah, Jelke direct. Even kijken, ik vond het wat voor Jelke mee nemen. Hè? Die vindt dit wel lekker, denk ik. En een soepie. Skeppen. Oh jee, kijk dit. Komt het goed? Ik zei je even dat, dit komt net goed. Even zo. Mezelf ken, dan doe ik het even boven de pannen. Dat lijkt me beter. Zo, beter. Hey liefie, een stuk soep. Ja, alles maar leeg. Ja, we bent allemaal van plan B gaan. Ja. Wat ik mee waar is, kies direct naar B. Oké. Ja. Dat is wel leeg, want hoe is het dan? Meer al je leeg te halen. Maar we gaan gewoon nog steeds uit van mooi waar, jongens. Maar, nou ja. Afwachten. Afwachten, ja. Niks zonder het erin komt. Maar ja, dat hebben we net in de hoorn. Nee.
Broodjes, lees daar. Wat is toen lekker vis? Was het ziek zijn? Nee. Lekker. Wat hast du voor eten, jullie? Een takken. Oh, let me zien. Dat is een soort van lieve heersbeestje, maar dan in het zwart. Een tarke. Gezellig. Zo'n broodje aan jullie. Hast du wel eten boeten of nee? Nee, wat was het haar? Broodje, maar wat? Was die met vlees? Zonder vlees. Gewoon een las broodje? Oké, dat mag ik. Oké, shit. Of zoekenballen. Tja. Neem doe die maar, er zit niks op. Vlees aan kraai hebben. Nou, maar zal even lekker eten. En ik zit weer verder. Ik ga de maag weer lekker vol. Ik heb alleen weer de baan. Verder mijn kritje. Zwer op gebed, maar ik geloof dat ik tevreden ben. Welkom op de bruiloft van Arend en Aya. Ik zit nu nog in twijfel, maar de datum die opzetten, maar ik denk het net. Ik vind het eigenlijk wel mooi. Dit wordt hem, denk ik gewoon. Oh, zo leuk. En dit komt dus op de boetenste stoel. Werd ze tussen en zeg maar. Binnenste. Ja. Niet binnenste stoel, werd ze bij ons. Het gongpaard. Heel mooi, Ils. Prachtig. Het wordt weer mooi. Nou jongens, het is aardig op streek. Ze gaan hier nog even verder. Ik maak zo nog naar een afspraak daar. Dus helaas. Ze gaat weer voort. Ja, ze had leuke klusjes die. Daar gaat ze weer. Maar nou, van mij redden ze hun je best mee. Ik zal op naar huis. Van nou zoek ze. Vond je dit een leuke vlog? Abonneer je. Oh. Hoe is het meer? Ik krijg een eindvlog op mij. Je was me helpen. Ja. Vond je het nou een leuke? Ja. Abo. Zetten. Zetten. Omheen. En via het net het chillen te downloaden. Voor die tablet. Dat is op een te naaien. Ildao-vlog. Oh nee. Om te naaien. Chips-vlog. En wat zei ze dan? Hey hoi. Hey ho.